Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. Dit jaar viert Venray haar 75-jarige bevrijding. En natuurlijk besteden we hier in Venray van toen ook aandacht aan. In de eerste uitzending gaan we terug naar het Oorlogsmuseum in Overloon, waar in 1995 het monument voor de dwangarbeiders werd onthuld. Deze vergeten groep, die vaak werden uitgemaakt voor lafaard, moest verplicht arbeid verrichten voor de Duitse bezetter. Het monument is een erkenning voor alle ex-dwangarbeiders. Van de 500.000 mannen keerden er 30.000 niet terug, waarvan ook enkele uit de regio Venray. Kijkt u mee naar de dag der erkenning, 50 jaar na dato. Vijf jaar lang oorlog. 5 jaar lang leven zonder vrijheid. Vrijheid die ook weggenomen werd voor een verdrongen groep uit de geschiedenis. De dwangarbeiders. 500.000 mannen van 18 tot 60 jaar die in het buitenland gedwongen moesten werken. Werken onder psychische druk en lichamelijke dwang. Vandaag, 29 mei 1996, is voor de ex-dwangarbeiders dan ook een bijzondere dag. Een dag waarop de ex-dwangarbeiders eindelijk erkend worden. Deze erkenning bestaat uit het onthullen van een monument in het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum in Overloon. Een monument ter gedachtenis aan alle Nederlanders die in de bezette gebieden gedwongen moesten werken. 250 genodigden kwamen in Overloon bijeen om deze bijzondere dag mee te maken. Ja, ik weet het van Berlin van alles. Dochter BVM. Directeur Temming van het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum opende het symposium met een welkomstwoord. Ik heet u van harte welkom op deze bijzondere dag, op deze bijzondere plek. Een bijzonder woord van welkom wil ik heten aan mevrouw Blankert, die de minister Borst vervangt deze dag als directeur van de afdeling DVVB. De afdeling die ervoor gezorgd heeft dat de Vereniging van Dwangarbeiders Nederland vandaag een heugelijke dag meemaakt. Verder heet ik welkom de spreker van vandaag, de heer Van der Leeuw, en uiteraard de forumleden die straks door de heer Zwaan aan u zullen worden voorgesteld. Een forum van 6 mensen verzorgde hierna het symposium. De forumleden hadden ieder op hun eigen manier te maken met de ex-dwangarbeid of de geschiedschrijving van de ex-dwangarbeid tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dat personen aan wie door de gemeentelijke arbeidsbureaus passende arbeid in Duitsland is aangeboden, die deze arbeid weigeren te aanvaarden, van elke wijze van steunverlening, dikke zwarte letters, van gemeentewegen dienen te worden uitgesloten. En dat ook de kerkelijke en bijzondere organen van armenzorg, plaatselijke steuncomité's, arbeidersorganisaties en dergelijke zich dienen te onthouden
van ondersteuning aan arbeiders die bovenbedoelde arbeid niet aanvaarden. Dit symposium is door de VDN georganiseerd met het doel de zogenaamde arbeidseinsatz in 1940-1945 kritisch te belichten. Weinigen realiseren zich dat de dwangarbeiders tot een van de zwaarst getroffen groepen van de Tweede Wereldoorlog in Nederland behoort. Het bestuur van de Vereniging Dwangarbeiders Nederland hoopt dat dit symposium een bijdrage zal leveren tot een beter begrip van wat dwangarbeid heeft betekend voor de slachtoffers tijdens hun verblijf in Duitsland. Tijdens het symposium vertelden verschillende mensen over de dwangarbeiders in de tijd van de Tweede Wereldoorlog. Ze werden vaak als verraders gezien en zo kregen de dwangarbeiders een slechte naam. Men heeft over het algemeen de dwangarbeiders van destijds gezien als een soort lafaard. Hij deed niet mee aan het verzet, maar ging op welke wijze dan ook werken voor de bezetter. En dat werd althans in onze kontrijen echt gezien als een dolkstoot in de rug. Mijn naam is Aafke Steenhuis en ik ben journaliste, schrijfster en ik ben dochter van een Ook de genodigden kregen de gelegenheid te reageren op de lezingen van het forum. De vragen werden door de forumleden zo goed mogelijk beantwoord. De oorlogsdocumentatie nog vrijwel niet over geschreven heeft. Ik zou zeggen, de persoonlijke positie van de dwangarbeiders is daar één van. Maar als u zowel het boek van Seyes als de vele delen van de Jong ter hand neemt, dan zult u daar toch een redelijke algemene geschiedschrijving. Duidelijk werd dat over het onderwerp ex-dwangarbeiders nog veel verteld kan worden. Ik denk dat we op het ogenblik moeten vaststellen dat hier een heel duidelijke behoefte is om met elkaar, als degenen die het ervaren hebben en degenen die zorgen voor de geschiedschrijving, die de geschiedschrijving als een vak hebben, die de geschiedschrijving als een liefhebberij hebben, die het optekenen van ervaringen heel belangrijk vinden, dat we daar met elkaar over spreken. En gelukkig zijn er ook 2 auteurs in ons midden die inmiddels bezig zijn met het verrichten van wetenschappelijke studie naar het fenomeen dwangarbeid, waarbij inderdaad ook dat aspect van dwang steeds meer naar voren komt. Na afloop van het symposium was het tijd voor een lunch. Tijdens deze lunch konden de genodigden rustig bijpraten en genieten van het eten. Tot het moment waarvoor iedereen naar overloon is gekomen. De onthulling van het monument. We beleven vandaag een historische dag. Een historische dag waarnaar velen van u jarenlang hebben uitgezien. Graag nodig ik u uit
nodig ik uit om u toe te spreken, de man over wie in de annalen zal worden vermeld. Door zijn grootmoedigheid en visie voegde hij in zijn museum een nieuwe dimensie toe aan de beeldvorming over de oorlog. Bovendien plaveide hij voor ons de weg naar de Stichting Fondsenwerving Militaire en Dienstslachtoffers en aanverwante doelen, de grote medesubsidiënt voor dit gedenkteken. Het woord is aan de heer Temming, directeur van het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum. Mevrouw Blankert, meneer de burgemeester, dames en heren. Welkom in het park van het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum Overloon. Een historische plek, omdat hier in september-oktober 1944 een slag plaatsvond in het kader van de bevrijding van Zuid-Nederland, die het dorp Overloon met 125.000 granaten afgeschoten in ruim 1 uur tijd, weliswaar bevrijden van de bezetter, maar overigens in een ruïne veranderde. Dat werd aanleiding om hier een museum te stichten als monument, maar vooral ook als waarschuwingsteken en educatief centrum. Wij kozen voor deze plaats omdat wij menen dat het monument een plaats verdient waar het tot zijn recht komt en beschermd is tegen vandalisme. Bij bestuur en directie van het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum te Overloon vonden wij direct een enthousiast gehoor toen wij bij hen aanklopten. Hetgeen resulteerde in de definitieve toezegging dat het monument geplaatst kon worden in de te noemen Monumentenlaan van het park. De VDN hoopt dat met dit monument niet alleen het werk van de vereniging, maar ook de dwangarbeid van ruim 500.000 Nederlanders gedurende de Tweede Wereldoorlog de aandacht zal krijgen die het verdient. Voor vele nog levende ex-dwangarbeiders en hun familieleden en achtergebleven familieleden zal dit bevrijdend werken. Wij hopen ook dat de betrokken minister steun zal geven in de vorm van een opdracht om te komen tot een goed geschiedwerk over de dwangarbeid en daarna als aanvulling op het werk van Bent Seijers, opdat de Nederlandse dwangarbeider een juiste plaats in de geschiedenis kan krijgen. Mevrouw Blankert kwam namens het ministerie van Volksgezondheid naar Overloon om het monument te onthullen. Een monument is namelijk niet alleen een plaats van gedenken. Het is ook een erkenning voor leed dat mensen hebben ondergaan. Het is ook een herinnering aan diegenen die dat leed hebben ondergaan en er niet meer zijn. En het is ook een plek van bezinning. En het is daarom zo goed, vinden wij, dat dit monument geplaatst is op deze plek, een moment van bezinning. Het motto van het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum Overloon is immers: sta een ogenblik stil. En alvorens ik zo zal overgaan tot de onthulling van dit prachtige monument, wens ik u allen toe en alle generaties na ons, dat nog vele mensen na ons een ogenblik op deze plek zullen stilstaan. Verschillende verenigingen kregen na de onthulling de gelegenheid een krans te leggen. Een teken van medeleven.
Het monument is ontworpen en gemaakt door de kunstenaar John Brandon. Het idee is ontstaan uit vele verhalen van ex-dwangarbeiders. Over de inhoud van het kunstwerk vertelt John Brandon zelf. Dus de dwangarbeid, gepleegd in de Tweede Wereldoorlog. Mensen werden gedwongen te werk gesteld. Dat zal nu wel bekend zijn. Maar ja, dus zonder armen heb ik ze gemaakt. Dat toch wel... Kijk, iemand zei eens tegen mij van... hoe kunnen ze nou werken, want ze hebben geen armen. Dat verwoordt wel enigszins, denk ik, de gedachte van mij om ze dus zonder armen te maken. Voor veel ex-dwangarbeiders maakt deze dag veel herinneringen los. Herinneringen uit de tijd die door veel mensen liever vergeten wordt. Dat is altijd een vergeten groep geweest. Men heeft daar helemaal geen aandacht aan geschonken. En als je terugkwam, dan was je bij een heleboel mensen was je eigenlijk, wat zou ik zeggen, een verrader dat je niet thuisgebleven was. Maar dat kon niet. Vele mensen hebben deze tijd, de 50 jaren die we nu achter de rug hebben, hebben ze gewoon die tijd verdrongen. Gewoon verdrongen. Eindelijk is het monument er. Het monument. Een teken van erkenning voor de ex-dwangarbeiders. Het is een erkenning dat we nu eigenlijk een beetje erkend gaan worden. En daar heeft de voorzitter Pontier daar met het bestuur hard voor gevochten. Om dat eindelijk eens voor elkaar te krijgen. Ik ben zelf 2,5 jaar als dwangarbeider in Duitsland moeten werken. En we zijn eigenlijk nooit erkend erin. En dit is een erkenning voor ons dat men nu met ons meedenkt hoe dat geweest zou kunnen zijn. Dat het monument nu geplaatst is in het Nationaal Oorlogs- en Verzetsmuseum in Overloon, vinden veel ex-dwangarbeiders een goede keus. Dat vind ik een hele mooie plek hier. En het is heel goed dat ze het hier geplaatst hebben. En vooral voor dit nageslacht is dit erg goed. Voor de jongeren, dat die dat ook zien, wat er gebeurd is. En dat die enig begrip krijgen dat dit nooit meer mag gebeuren. Vandaag zullen we weer koolsoep eten, weer luizen vangen in een smerig hemd. Vandaag zullen we weer Schweinhund heten. Vandaag wordt alles weer opnieuw herkend. Vandaag horen we weer sirenes loeien en weer opnieuw het huilen van de dood. Vandaag zal af en toe de angst weer groeien. Vanavond staat de hemel weer op rood. Vandaag staan wij bij onze vele vrienden die deze hel niet hebben overleefd. Vragen ons af waarvoor dit alles diende. Het is daarna nooit vrede meer geweest. Vandaag moesten wij deze bloemen geven. Vandaag wordt alles weer verleden tijd. Misschien is dood een ander woord voor leven. Zijn jullie eerder nog dan wij bevrijd? Straks gaan wij weer terug naar heden. En hoe men het wendt en keert of plooit, wij zullen veel moeten vergeven. Vergeten echter doen we nooit. Ik ben zeer tevreden. Het was ook voor mij, maar ook voor vele anderen, was het zeer emotioneel. Ik kon er straks gewoon geen woord uitbrengen.
Maar ja, ik ben blij dat dat een monument nu onthuld is. En ja, eigenlijk de hele dag, zoals het vanmorgen al begonnen is met het symposium, kunnen we echt terugzien op een geslaagde dag. En ik heb ook van de medelotgenoten, medeleden gehoord dat ze erg tevreden en erg enthousiast ook over het monument zijn. Nou, een betere dag kunnen we toch niet wensen, hè? Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.